Ja, ik ga even weer... Hallo, daar ben ik weer. Ik ben nu in een soort van drugstore hier. In Kokobunji, met Fleur, wederom. En ik wilde alleen even laten zien hoe gestoord je hier wordt van alles. Overal waar je komt, alles maakt geluid. En vaak branden er ook overal nog lampjes. En het is net alsof je in een soort videogame rondloopt. En het is eventjes wel grappig en gezellig. Maar op een gegeven moment word je gewoon echt helemaal krankzinnig. En daarnaast staat er ook continu geluid aan of een radio aan. Nou ja, ik word echt helemaal gek ervan in ieder geval. Ik ga even snel doorlopen, er staat iemand achter me. Oh, dat was natuurlijk niet de bedoeling. Nou goed, dat wilde ik even laten zien. Doei! Nou, kijk, dit is dus ook weer zo'n ding. Allemaal lawaai en geluid. Allemaal stemmetjes. Met commercials. Kijk, een ander gangpad even kiezen. Nee, ik weet niet of je het kan horen. Hier wordt het helemaal erg. Alles maakt lawaai.